zeg, wie kan het vertellen? Op YouTube. Ja, en als ik in het Fries ken. Ik werd wel sissen in het Fries tegen iedereen die dit bekijkt. Het is een hele mooie Friese paardtaal. En daar zijn we heel gelukkig mee. Ik ga nu wat zakken, zodat ik wat beter erop ben. Daar zijn we heel gelukkig mee in Friesland. Het is een prachtig initiatief. En het mag een aansporing zijn aan iedereen om degenen die het machtig zijn, om zoveel mogelijk het Fries te gebruiken. Het Fries is een taal om trots op te zijn, om iedere dag mee aan de slag te gaan en om te koesteren, te woordje en te noemen. Ontzettend. Ed Nijpels, commissaris van de Koningin.